laat een plastic krans er ouder uitzien. Versier het met een schedel. Oeh, rode ogen. Snap, alles is bedekt met spinnenwebben. Oeh, griezelig. Maleficent weet dat haar nichtje Elsa in het koninkrijk Arendelle woont. Ik zal een magische spiegel bezweren. Ik zal Elsa's schoonheid stelen. Ondertussen vermaakte de koninklijke familie zich in de woonkamer. Hier zijn haar favoriete liedjes. Wie heeft jou een solo gegeven? Elsa, lieverd, ik heb een verrassing voor je. Dat had ik niet verwacht. Ik ben blij dat je eindelijk met me wilt opschieten. Bedankt, ik zal het in de woonkamer hangen. Ah, mijn spiegelbeeld is aan het veranderen. Ah, Elsa, je lijkt niet op jezelf. Help. Laat me met rust. Het is tijd om dit stomme kasteel te vernietigen. Olaf, ben je in orde? Maleficent heeft Elsa vervloekt. Wat moeten we doen? We hebben wat lovertjesstof. Voilà! Wauw! Bedek Elsa met een glitterdeken. Maak de jurk af met mouwen. De riem, snit en manchetten zijn versierd met fonkelende strepen. Snap! Een lange sleep gaat achter de rug. Elsa's uiterlijk is erg veranderd. Er zijn blauwe en grijze strengen in haar blonde vlecht. Elsa probeerde haar ijskrachten in te tomen, maar nu ze aan de donkere kant staat... Na een transformatie merkt Elsa dat haar magie donker wordt. Het maakt me bang. Ik heb nog nooit zoiets gezien. Oh, mijn kracht! Plotseling verscheen er een konijntje in de donkere sneeuw. Lieverd, je hoeft niet bang voor me te zijn. Even kreeg ze haar lichtkrachten terug en fonkelende sneeuwvlokken begonnen uit de lucht te vallen. Wauw! Laten we van een oude stoel een donkere troon maken. Enorme zwarte vleugels versieren de rugleuning. Laat het houtwerk ouder lijken met zilver. Versier het stuk met ijzige sneeuwvlokken. Voeg ijzige noppen toe, zoals deze. Oh, mijn nieuwe troon is geweldig. Wow. Ik hou van donkere meubels. Thank you. Nu heb ik het recht om deze troon te bezetten. Buig voor Elsa, een nieuw tijdperk staat op het punt om te beginnen. Glorie aan de machtige koningin. Leeg een glitterfles. Knip een veel te bovenkant uit. Highlight een magische bal. Er is een heel universum van glitterende sterrenbeelden. Voeg fonkelende sterren toe. Er zijn hier alleen skeletten. Ik heb niemand om mee te praten. Wat kun je me vertellen? Mijn botten doen pijn. En hoe is het met jou? De kist is te strak. Oh, skeletten zijn saai. Wat zit hierachter verstopt? Wauw, een magische bal. Elsa ontwikkelde superkrachten. Laten we eens kijken hoe het gaat met mijn zus, mijn vriend en Olaf. Oh, ik zie dat ze eenzaam en verdrietig zijn. Ze missen me echt. Arme dingen, ik moet alles weer goed maken. Maak van de helft van een kinderei een zwarte ketel. Wij maakten gebogen pootjes van ijzerdraad. Verlicht de ketel zodat hij van koper lijkt. Er druppelt wat neondrank langs de zijkanten. Hey. Olaf, help! Please. Ik weet niet wat ik moet doen. Ik verander in een slechte heks. Oh mijn god. Alles wat ik aanraak wordt slecht. Mm-hmm. Nu zullen we iets bedenken. Allereerst doe anti-magie handschoenen aan. Goed idee, bedankt. Ten tweede zal ik een drankje maken dat je zal genezen en je weer normaal zal maken. Ik hoop dat ik het recept nog weet. Drink het! Oké.
Oh nee, Olaf, wat heb je gedaan? Oeps, ik heb een fout gemaakt. Het werd nog erger. Oh nee, oh nee! Voeg inscripties toe met hete lijm. Bedek de flessen met donkere verf. Rare planten en spinnen versieren de kurken. Wat moeten we hebben? Die witte bloemen. Hebbes! En ik heb iets gevonden. We kunnen terugkomen. Nou, nog één keer proberen. Ik zal de droge bloemen vermalen. Oh, het borrelt. Nu wat geheime elixirs. Laten we alles mengen. Klaar. Opdrinken. De hoorns zijn verdwenen. Yay! Oh, het werkte. Oh nee, er verscheen een nieuwe. Wat gebeurt er? Kijk. Deze zijn leuker. Maak een oude pen vast in een plastic dop. Voeg pootjes toe. En een doorzichtige veer bovenop. Bevestig metalen stukken voor kandelaars. Een kandelaar ziet er zo elegant uit. Verf alles in een diepblauwe kleur. Er zijn druppels hete lijm en was. Versier de kandelaar met doodshoofden. Het is een donker meesterwerk. Elsa heeft zoveel magische boeken gelezen op zoek naar een antwoord. Maar ze heeft niets gevonden over een kwaadaardige spiegel. Elsa, hoe gaat het? Heb je iets gevonden? Oef, het is hier zo donker. Nu zullen we de kaars aansteken. Je kan blijven lezen. Heb je al iets gevonden? Voorlopig niks. Maar bedankt voor de kandelaar. Heb je meer licht nodig? Ik wilde één boek pakken. Ik viel bijna. Laten we samen verder zoeken. Oké. Een vrachtwagen gooide veel afval naar buiten. Maak kippenpootjes van stukjes. Vul ze met hete lijm. Kippenpootjes zijn een must-have voor ons magische ritueel. Olaf wil nog steeds de vloek over Elsa verbreken. Je kan alles kopen op de markt. Ik zal zeker kippenpoten vinden. Ik kan je helpen. Oh, wow. Dat is precies wat ik nodig heb. Laten we proberen kippenpoten aan een drankje toe te voegen. Nou, nog één keer. Olaf, kijk! De hoorns zijn verdwenen, maar de rest bleef hetzelfde. Maak een magische rol van papier. Laat het er ouder uitzien met droog pastelkrijt. Maak een vel vast aan de rietjes. In het midden staat een oude spreuk geschreven. Bind de rol vast met een touw. Het is al eeuwenlang voor iedereen verborgen. Olaf zocht naar antwoorden in oude boeken en rollen. Oh, ik heb de laatste. Het lijkt erop dat ik het gevonden heb. Oeps, het lijkt erop dat iets niet volgens plan is gegaan. Dat zijn er twee van ons. Dat is dubbel zoveel plezier. Olaf, zie ik dubbel? Pak de magische rol en lees de spreuk. Oeps, nu hebben we twee Elsa's. Hey. Dit is zo raar, maar zo grappig. Verf een oude koperen beker. Versier het met edelstenen en strassstenen. Elsa! Elsa! Anna, je moet bij me wegblijven. Ik wil je geen pijn doen. Maar Elsa, ik heb je nodig. Alsjeblieft, laat me niet alleen. Please. Anna begon te huilen. En een van de tranen viel in de bokaal. Oké, ik ga weg. Elsa was erg overstuur door Anna's vertrek. Maar ze hield haar niet tegen. Oh, water! Ik rende zo hard dat ik dorst kreeg. Dat kan niet waar zijn. Olaf, je bent weer de oude. Wow. Oh, echt? Misschien moet ik het ook proberen. Een wonder gebeurde. De liefde van haar zus bracht Elsa terug naar haar oorspronkelijke zelf. Arendelle was weer normaal. Je kunt je altijd redden met een beetje hulp van je vrienden.